Wat gebeurde er met Anne en de andere onderduikers nadat ze in het achterhuis waren ontdekt en gearresteerd? Zij heeft het niet meer kunnen opschrijven in haar dagboek en daarom vertel ik het je. Anne Frank is een van de 6 miljoen Joden die tijdens de Tweede Wereldoorlog door de nazi's zijn vermoord. De nazi's onder leiding van Adolf Hitler hadden als doel om alle Europese Joden te vermoorden. Toen Anne en de anderen in Westerbork aankwamen, werden ze als strafgevangenen gevangen gezet. En Anne die moest haar kleding inleveren en dit is wat ze ervoor terugkreeg. Een gevangenenpak. En dit rode vlak wat je hierop ziet genaaid, dat diende als schietschijf voor als je het idee had dat je zou willen vluchten, dan was het heel herkenbaar voor de bewaking waar ze op moesten schieten. En in zo'n soort houten barak werden Anne en de andere onderduikers gevangen gezet. En vanaf hier werden ze per trein gedeporteerd naar het concentratie- en vernietigingskamp Auschwitz-Birkenau. Alleen Annes vader Otto overleefde de Holocaust. Met het woord Holocaust bedoelen we de georganiseerde massamoord op 6 miljoen Joden door de nazi's en hun handlangers. Hitler en de nazi's waren antisemitisch. Zij haatten de Joden. Ze gaven Joden de schuld van alle problemen en vonden dat zij moesten verdwijnen. Dan wird das Ergebnis nicht die Bolschewisierung der Erde und damit der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa. Ook andere groepen mensen, zoals Roma en Sinti, homoseksuelen, gehandicapten en politieke tegenstanders, werden vervolgd en vermoord door de nazi's. Ik sta hier voor het oude woonhuis van de nazi-kampcommandant Albert Gemmeker. Onder zijn leiding werden al die mensen, waaronder Anne, op transport gezet. Wanneer Hitler precies heeft besloten om alle Europese Joden te vermoorden, dat is niet bekend. Waarschijnlijk was dat ergens in december 1941. Op 20 januari 1942 kwamen in Berlijn een aantal hooggeplaatste nazi's bij elkaar om in het diepste geheim te bespreken hoe ze Hitlers besluit konden gaan uitvoeren. Dit is het verslag van die vergadering. In een tabel staat het aantal Joodse inwoners per land. In totaal 11 miljoen. Zelfs Joden uit landen die toen niet eens bezet waren door Nazi-Duitsland werden meegeteld. Op dat moment was de moord op de Joden trouwens al in volle gang. Vooral in Oost-Europa. Ongeveer 500.000 Joden waren daar al doodgeschoten door speciale legereenheden, de Einsatzgroepen. Deportaties van Joden vanuit Duitsland naar concentratiekampen in het oosten waren ook al begonnen en eind 1941 vond in Auschwitz de eerste vergassing plaats. Volgens de plannen die in Berlijn besproken werden, zouden Joden uit heel bezet Europa naar het oosten worden afgevoerd. En dat gebeurde ook. In sommige landen ging dat via doorgangskampen. In Nederland gebeurde dat via het doorgangskamp Westerbork. Vanaf de zomer van 1942 vertrokken vanaf hier treinen vol met Joodse mannen, vrouwen en kinderen naar de concentratie- en vernietigingskampen in Oost-Europa. Van juli 1942 tot en met september 1944 zijn er vanuit Westerbork bijna 100 treinen met Joden naar concentratie- en vernietigingskampen in Oost- en Midden-Europa gereden. 107.000 Joden zijn vanuit Nederland naar het oosten gedeporteerd. Wekelijks vertrokken er treinen. En Anne die zit uiteindelijk op het laatste transport naar het concentratie- en vernietigingskamp Auschwitz-Birkenau op 3 september 1944. Ze hoort kort van tevoren dat ook haar naam op de lijst staat. Frank, Annelies. Toen wij op transport gingen, dat was de enige keer dat ik gehuild heb. Dat het het einde was van ons leven. Dat moest je je op instellen. En we kwamen toevallig terecht bij de familie Frank in de beestenwagen. Er zaten ongeveer 70 mensen in. Met een emmer waar je je behoefte kon doen.
En het was verschrikkelijk. Auschwitz-Birkenau was het grootste concentratie- en vernietigingskamp in Oost-Europa. Er waren concentratiekampen zoals Mauthausen en Neuengamme, waar gevangenen dwangarbeid moesten doen en stierven door ziekte en uitputting. En er waren vernietigingskampen, zoals Sobibor en Treblinka, waar gevangenen direct na aankomst in de gaskamers werden vermoord. Het was niet, echt niet, om aan te zien. Kinderen die de gaskamer in gingen. Anne en Margot Frank werden op 1 november 1944 van Auschwitz-Birkenau op transport gezet naar het concentratiekamp Bergen-Belsen. Daar zijn ze ongeveer 3 maanden later gestorven. Uitgeput en doodziek. Het was een hel. Het was een absolute hel. Waar mensen stierven van de vreselijke toestanden die daar waren. Vreselijk. Ik zeg altijd, je kunt de geur, je kunt de vernederingen van de Duitsers, die wouden je altijd vernederen en weet ik wat. De angst die wij hadden. Ieder moment van de dag, want je wist nooit wat er met je zou gebeuren. Dat kun je niet, dat is niet over te geven, dat kan je niet weergeven. Het bestaat niet, de geur was vreselijk. Vreselijk. In totaal hebben de nazi's in heel Europa 6 miljoen Joodse mannen, vrouwen en kinderen vermoord. Uit Nederland waren dat meer dan 100.000 mensen. Dit was 3/4 van de Joodse gemeenschap. Ik sta hier bij het Nooit meer Auschwitz-monument in het Wertheimpark, midden in de oude Jodenbuurt van Amsterdam. En ik sta hier met Manuel. Zijn overgrootouders zijn via Westerbork naar het concentratie- en vernietigingskamp Auschwitz-Birkenau gestuurd en daar vermoord. Manuel, wat kun jij daar zelf over vertellen? Over wat er met jouw familie, met jouw overgrootouders is gebeurd? Nou, ze waren Amsterdammers, ze woonden in Amsterdam. En ja, ze zijn in de Tweede Wereldoorlog opgespoord als Joden. Ze probeerden nog onder te duiken in Limburg en uiteindelijk zijn ze gedeporteerd naar Auschwitz. Ik kan het wel even laten zien. Dit is mijn overgrootopa, Emanuel Louis Katz. Ik ben ook naar hem vernoemd. En dit is zijn vrouw, Hendrina Eliasser. En ik zie hier 28 jaar, Ja, ze waren jong. beroep kleermaker. Ja. En jouw oma heeft de Holocaust overleefd. Ja, als baby die is ondergedoken bij ouders die dat wilden doen. En dus niet Joden. En ja, die heeft het overleefd en die heeft uiteindelijk haar leven gewijd aan het herinneren van de Tweede Wereldoorlog, van haar ouders en zorgen dat het niet vergeten wordt. Vind jij het belangrijk dat we dit verhaal vandaag nog vertellen? Ja, want ik denk dat er nog steeds wel die dusdanige bron van haat en discriminatie in de wereld, dat daar nog steeds sprake van is. De Tweede Wereldoorlog is ook begonnen met zulke haat, met zulke discriminatie. Dus dat tegengaan, ja, en dat herinneren, dat is erg belangrijk nog in de wereld van vandaag. De woorden Nooit meer Auschwitz, wat voel jij daarbij? Ik vind het goed dat die boodschap herdacht wordt. Dat Auschwitz en de moord op zoveel mensen generaties geleden herdacht wordt. En dat in zo'n publieke plaats het op deze manier getoond wordt. En dat mensen erover kunnen leren, het kunnen herdenken, kunnen weten wat het is en het niet kunnen vergeten.